Abo, Hey, verder, doe je? Ja? Nou, wat mooi hè, dat we de zwaargeit anders zo dichtbij hebben. Ah, maar dat maken we wel verzinniger prijzen. Zullen we ons even bijpraten? Zullen we even bij praten? De meeste zwaar kennen ze hier wel gewoon in het ziekenhuis. En dat maken we hier eigenlijk ook horen. En vooral jongens en 's nachts is het zonde dat mensen naar jou opmaken. Om daar onderzoeken te doen, terwijl het hier al apparatuur staat. Nou, en het is natuurlijk ook zo, het is echt een rat aan rieden. Nou ja, als je op 80 bent en je maakt even bij nacht en om die ergens heen. Dan ga je dat beter in de buurt gaan, als dat je dat verder voort gaat maken. Dus ik zei of dat je bent ziek is en die leidt ziek, die moet Dan ziek ben je achterin. hier gewoon stappen en daar moeten we wel een beetje zuinig op wezen. Nou, daar ben ik helemaal mee eens. Zie je, maar er direct om denken dat de mensen, het vergrijst toch wat. En die mensen willen toch wel graag hun zoon zwaar gaan. En we worden al jaren ouder, ik zeker. Dat maken we wel om denken dat in onze eigen omjouwing wat plak vinden kan. Nou ja, verder mooi dat we hier het er even over honger hebben. Ja. Maar Nou, maar je kan ook goed dromen. ja, dat sprinten is mooi, maar wat dat nou echt zo is, weet ik net. Hey Johan, wat vind je belangrijk van een school? Ah, heel simpel. Dichtbij en kwalitatief met het goed werden. En dichtbij, de band die moet man erop zieken kennen, naar je kwaliteit, op het plein, sociale karakter. En Ja. doe, ja. Ja, daar ben ik helemaal mee eens. Daarbij moet ik boetenskwaliteit om, maar op school biatje kennen. Want ze hebben sociaal emotioneel maar ze hun sterk ontwikkelen. Dat is zo belangrijk in deze tijd. Ja, wat mooi dat is dan een vriendjes dichtbij gaan en dan kan je meisje al sporten naar je sportclub. Precies, Hè? ja. Wat bedoelt verder eigenlijk met de wiekzuster en wat voor invloed hebben wij er als partij op? Nou, wat ik bedoel met de wiekzuster is eigenlijk hetzelfde wat vroeger de wiekzuster deed. Dat wie één contactpersoon werd in de huisarts, maar ik oren zorgverleners en de bewoners te plakken en voor de zorg in hun dorp of ik. Maar daar werken ze toch ik in de zorg? Ja, dat klopt verder, sure. Hier werk je. Oh heren. Ja, en wist wat zo mooi is verder? Dat je hard werkt in je eigen miauwing. En daar tik ik natuurlijk nog net toe naar, want ik ben nog net zo hard als jij. Nee, ik zit al op. De MNP bouwt verder ons zwaar dichtbij.